Jarang Song Mainta, ministro de Cultura Otmar Odibera, hay uma apresentação for de Fundação Monumento Aruba e Stichting Rancho, onde não apresentar plano e visão para o projeto Post-Zegel Rancho. É importante para realizar o projeto aqui para, entre outros, manutenção e preservação de nos monumentos e também para conservar a herência cultural da área aqui. Fundação Monumento Aruba, junto com o Stichting Rancho e stakeholders, e acaba 2 anos trabalhando riba e planan. O projeto Pós-Zegel Rancho é um projeto que ilustra estampia de lo que rancho te representa. Pós-Zegel Rancho é pida, de maneira que Pós-Zegel é estampia, de lo qual nós premira, of nós mira como projeto Rancho. Dus Rancho nós mira como fundação eigenlijk de Lama. De Bolivia-straat, dus eigenlijk is het pida que solamente é parte de Rancho-straat, V-straat, John G. Ema-straat e Emma-straat. Então, nós mostramos também todo o potencial que o portinho diz de solo bloco e assim aí, de trabalho conjunto, nós em 2 anos está preparando para assim aí nós por iniciar com restauração completa. Tava falta de envolvimento de mandatário encargado com cultura e turismo. Depois do encontro, o síndico te carga sostém de executivo de governo. Mirando a parte cultural, a parte de turismo, a parte de eigenlijk nossa história. Dus eigenlijk a parte aí que o por bij orde atender uma melhor maneira agora aqui e de qual que nós por começar a pensar que nos monumento na lo por bij orde proteger também in a área de rancho. Dus het is een van de oudste wijken en het zit helemaal vol met monumenten, maar ook met intangible heritage. Dus gebruiken, rituelen en tradities. En we wilden de minister graag laten zien dat we al tijdenlang met heel veel verschillende stakeholders bezig zijn om te kijken of je die geschiedenis beter kunt presenteren en beter kunt bewaren. Zoals we allemaal weten zijn er problemen in de wijk. Het zijn problemen die we niet verder hoeven te benoemen, maar die bekend zijn. En waar we eigenlijk op willen focussen is niet op die problemen, maar op de potentie die de wijk heeft die zo dicht bij downtown area zit, die nu zo mooi geupgrade is, om het als uitbreiding daarvan te zien. Het is downtown Oranjestad en het heeft heel veel te bieden, zowel aan de bewoners als aan de toeristen van Aruba. Estão envolvidos em projeto da clapa sua execução. Trata aqui de mais de 20 stakeholders, de entre outros infraestrutura, adicção e aspecto social. Rancho está onde pouco área não que cria conexão entre cultura e turismo. Eigenlijk als je vanaf de cruise terminal de tram neemt, je komt alleen maar langs cultuur. Je komt langs het gele huisje op Weststraat, waar Arena nu in zit. Je komt langs het Archeologisch Museum, langs Henricus Gebouw, langs Huisje Wild. Je ziet allemaal monumenten, je ziet heel veel geschiedenis. De toeristen zie je eigenlijk, die verspreiden zich in dat gebied, maar ze gaan nog niet verder naar achter. Terwijl daarachter nog heel veel meer moois te zien is en te beleven is. Maar op dit moment wordt dat door de problemen die er in de wijk zijn, wordt dat tegengehouden. We vergelijken het ook met heel veel andere internationale havensteden, die allemaal ook de afgelopen 10, 20 jaar hun oude havenwijk, hun authenticiteit tot een soort funky old neighborhood hebben ontwikkeld. En wat heel erg goed is, zowel voor de bewoners die hun eigen cultuur kunnen bewaren, als voor de bezoekers die kunnen delen in hele leuke wijken. En dat hoeft niet helemaal gepolished te zijn, maar je wil graag een goede sfeer daar maken voor iedereen. O projeto aqui segura valor agregado ao turismo de Aruba, onde a combinação de cultura e turismo lo cria uma atração mais para a classe visitante de hoje em dia, que tem muito mais interesse em história e herência cultural da isla, banda de aspecto de Lama e Santo Blanco.